Goeie. Goedendag. We zijn van Heer van Omroep Friesland. En we vragen ons altijd al, wat hing het er bij jou boven de bank? Foto's. Foto's? Ja. Mogen we die misschien even zien? Goeie. Ja, goeie. Goeie. Wat ben dat voor foto's? Dat ben mijn bijen. En is mijn zitter, dan ben ik met mijn. En dan ben ik mijn klaskussers, die beiden. Ja, Max, ik ben vanavond van familie. Oh ja. En ik ben een man van Cambuur. Juist hem. Ja? En ik doe in de muziek. Hoe bedoel je, ik doe in de muziek? Maar ik de piraat. Dat ben je jou? Ja. Aha. Oh ja, dan laat ik wat apparatuur en alles. Ja. En waar zit er op de bank? Maar voor mij. Oké. Die ben het je bij. Oké. Je mag hier together. Ja. Ja. En hoe bevalt dat? Nou, dat is de jongen. Ja? Ja, dat al naar de wol. En dan maken we hier iets worden. En hoe is dat zijn kamer dan? Ja, dat maar hem zelf wel even. Ja, ik ben officieel buiten om op een rond te wijden. Maar toen ik mijn waren ben ik dus op een flat kwam te wijden in dragen, maar dat was maar eigenlijk te iets. Dus ik ben hier aan het protten, dus op een gegeven moment de flat op zijn en je hier kwam. Oké. Ja. En het is wel gezellig? Ja, wie van mij het wel. Ja? Ja. Nou ja, we hebben een hobby visking. Ik nog. Dus ja, de wereld een hobby, zo vermaakt je wel. Ik ben gewoon het echt het mooiste wat er is nog. Ja? Mooi thuis en dagen, die ben samen om. Goedemiddag, luisteraars amateurs. Dit is de Dolle Pater bij Team Solomon WM. Goedemiddag. Zo kunnen jullie nog even luisteren naar de Dolle Pater met een klein stukje. Dus zo vermaakt je me wel, man. Ja, maar echt mooi, hè? Ja, morgen is het weekend, hè? Dan zult we wat op een liedje. Ja? Ja. Hoe zo, wat gebeurt er dan in het weekend? Ja, dan nemen we hier, hè? Nou ja, neem me nou ik in. Maar dan maken we een extra. Ah. Nou, tegen dank en een goed weekend dan. Ja, dankjewel. Joep, hoi hè. Hoi. Mooi. Hoi.